the expense of the American negro. Dit is de stelling die wordt gedebatteerd in 1965 aan Cambridge University tussen Baldwin en Buckley. Om de historische belang van deze stelling te begrijpen, moeten we eerst kijken naar de historische geschiedenis van the American Dream en het ontwikkeling tot wat we kennen als the American Dream nu. Dus het gevormde beeld van die Amerikaanse droom begint rond 1774 met de Frontier Line. In die tijd was Amerika heel kaal en het was open voor ontwikkeling en mogelijkheden. Daarnaast in 1848 gingen Duitsers vluchten van hun land naar Amerika om een beter leven voor zichzelf te maken. In 1849 steeg de immigrantie omdat goud werd ontdekt in Californië. Dus meer welvaart, meer mensen. Dus in 1849 was er een stijging van immigranten die kwamen naar Californië en er ontstaat dan de Californië droom. Maar in de 20e eeuw is onze idee van de Amerikaanse droom wordt echt gevormd in deze tijd. En in deze tijd was er een boek geschreven called Epics of America. En in die boek praatte de schrijver Adams over de idealen achter de Amerikaanse droom. Dus de Amerikaanse droom volgens hem is de mogelijkheid om jezelf te verbeteren en iets beters te worden. Het idee dat elke man, elke vrouw heeft een kans en worden erkend voor hun eigen talent en hun harde werk, achterloos van hun achtergrond, omgeving en sociale klasse. Dus dit was het ontwikkeling van het kale land in 1774 tot meerdere mensen komen, tot het totaal gevorming van het ideale beeld is wat gebeurde met de Amerikaanse droom. De Civil Rights Movement speelt een grote rol in 1950 tot 1960 met het strijd van gelijkrechten voor zwarte mensen en ook voor het recht om die Amerikaanse droom te hebben voor zwarte mensen. Dus er zijn veel opstanden, veel debatten, veel politieke strijd om gelijke rechten en discriminatie te voorkomen voor de zwarte mensen in Amerika. Dit gebeurt rond de tijd dat de debat met Buckley en Baldwin is gebeurd. En dit debat, die is de belang voor het debat met Baldwin is dat Baldwin is een soort symbool voor de Afrikaan-Amerikaanse mensen in Amerika in die tijd, 1965, omdat hij antagoniseert niemand en hij heeft een exacte beeld over hoe het is om te leven in Amerika als een zwarte persoon in die tijd. Daarnaast heeft hij ook een witte mans perspectief over het leven in Amerika in 1965. Het vraag, am I not a man and a brother, is wel een goede context in deze debat, omdat eigenlijk het idee dat het theorie van de Amerikaanse droom is wel dat iedereen moet een mogelijkheid hebben om te ontwikkelen. Maar met het realiteit is het niet zo, doordat de zwarte persoon heeft wel veel discriminatie. En er zijn regels ingesteld dat maakt het moeilijker voor zwarte mensen om een fatsoenlijke baan, betaalbare baan te krijgen of gewoon in een goede school te komen. Dus de bestuur plaatst witte mensen boven de zwarte mensen en geven iedereen een plek. En Baldwin in zijn toespraak uitlegt de probleem met dit. En vele mensen in die tijd, zag geen probleem ermee. En zij argumenteerden gewoon dat in die tijd is het veel beter dan vroeger. Dus iedereen moet gewoon blij zijn voor nu. En jullie mensen, dus wij zwarte mensen, moeten geen weerstand bieden. We moeten gewoon alles accepteren en dankbaar zijn aan hun. Dat zij gaven ons wel iets in het samenleving.
Maar Baldwin praat over hoe het is een probleem en hoe het kan worden opgelost. Omdat het zwarte mens wordt wel aangetast door de Amerikaanse droom. En om dit te voorkomen, moeten men gewoon de zwarte men gelijkstellen met het witte. Dus daardoor is het wel een historische belang van die tijd. Bedankt voor het attentie.